Ja, dan moet ik er even inkomen. Want ik wil eigenlijk, maar ja, dat is wel goed dat het nu kan, aansluiten bij de dode dichters van Frans. Ja, ik ben eigenlijk in de rouw, want mijn beste vriend, die als een broer voor me was, heeft een paar weken geleden een einde aan zijn leven gemaakt. Hij was onder andere ook dichter, naast vele andere kunstzinnige talenten die hij had. En hij is degene die mij, wanneer was het? Rond de eeuwwisseling het podium op heeft gesleurd. Want ik durfde dat nooit. Ja, nu doe ik het bijna dagelijks. Maar dit gedicht gaat over wat hem prikkelde. Veteranen en recruten. Je had ze in je geblindeerde kamer vastgespijkerd, richtte een virtuele vitrine in, een modeshow voor poppetjes en oogappels, een schrijn voor de nymphijn Mignon uit Wilhelm Meisters leerjaren, een binocle voor de Lolita's, de klinkende cachères met onvermoeibaar sluikse oogopslag voor de overjarige jongeman. Meisjes overal met honing, zonneschijn en kruiden in het haar. Meisjes die altijd bloemen brengen en het chagrijn met de vinger op de knip. De lach in de handtas, het speelse op de tong. Ik val op gegroefde veteranen. Jij op recruten met het vruchtnat nog achter de oren. Mijn mannen zijn bedroefd. Jouw meisjes, net uit het ei gekropen, smijten uit frustratie met de snijdende stukken van de schaal. Je hield van het vitale, het bruisende, de kolkende champagne. Je zou nooit een veteraan worden. Liefde mocht niet rijpen. Je sloot je gewoon in je kist op, poetste je dromen, telde de leeftijden, hing een doek over de spiegel. Nou, sommige mensen raken heel erg geprikkeld door het avontuur. Wildpluk. Een stoere meid is op de wildernis voorbereid. Als kind al dol op vuurtjes stoken, met het zakmes van pa spelen en rollenbollen op de tamme kastanjes. Er is van alles mis in dit land dat geplaveid is met tegeltjes van beton en smetteloze gazonnen met strakke planten in een korset van bindband. Wij laten het snoeien, verbloeien en trekken de wilderige bossen in om op houtvuur te koken, onder een klamboe te slapen bij een magische maan en berkenwater, daslook, vlierbloesem en eekhoorntjesbrood, sleedoorn, hopscheuten te oogsten, brandnetelsoep en 7-blad pesto te brouwen. De wilde wijven zijn net als de barre mannen op zoek naar avontuur, het naakte balanceren op de rand, het spotten van beren op de weg, nachtjanken bij stout bier en verterend vuur. Glamping met de golfmachine en de yogamat binnen handbereik. Maar als je het pad verlaat, zit je midden in de grungy jungle. Voor haar is alleen in het bos anders dan voor hem. Ze moet veilig samen kunnen vissen, op kleiduiven jagen, heksenketels oppoken. Zij vreest het oog van de tijger, hij het zoemen van een mug. En ik wil eindigen met een manifest voor ontprikkeling, juist. Lof der luiheid. Heilige vlijt van managers en economen in financiële kloosters. Ijverig grijpende tentakels van het wereldlijke web om de raderen steeds rapper te laten draaien. Stijfsters, zijdetwijnsters, spinsters, weefsters, naaiende zijdejaponnen voor de lichte kooien van de nijverheid. Een leven lang parels baren, geen kruid verschieten tot de dood je wegrist.
Maar dan moet de ziel aan het werk, op weg naar het zwerk en zich wellicht warm lopen voor de volgende geboorte. Gaten in dagen stoppen met virtueel vulsel. Roeien met alle riemen naar gehaaste afspraken en eeuwig willen slapen. Snorrende senioren, wagentrappende bejaarden die hun leven willen inhalen of verlengen met een volle kalenderklok en een kloppende smartwatch. Sla geen slag over, haal alles uit het pompende hart en die lat kan heus nog een stukje hoger. Op luiheid staat de doodstraf, of tenminste het voortijdige graf. Het bed is de kist, de bank de baar. Waar is de romantiek van het contemplatieve, de verkwisting, het glippen door de vingers, het vlieden van de uren, maanden, jaren. Leg jezelf in de hangmat van de luie tijd, kruip in de huid van een monnik, tussen de kaft van het boek. Wees de druppel die de rots pleit, bevrijd jezelf van de arrogantie van de wil, wees geduldig met het lot. Er gaan dagen voorbij dat ik niets bereik, morsig ben met vers getrokken sporen, mijn sores als kruimels in het bos verspreid, mijn zonden op een eenzame rots overdenk. Ik ben lui. Ik heb vandaag geen stap gezet, niets gepost, geen indruk achtergelaten. Dankjewel, Jolies Heij.